Zontje hier het hij bij het eerste van LDODK kwarballen. Alweer op het hoogste niveau, de Kworbal League. Maar op 34-jarige leeftijd is het kleer voor André Zwart. Na het seizoen stopt hij met kwarballen. Vorig jaar zit er al lichte twijfel. De oude jaren heb ik wel lichte blessures gehad en gedurende het zaalseizoen vooral. En ja, ik ben de oudste speler op dit niveau, zeg maar. Ik ben bijna 34. Dus ja, dat moment komt een keer. En hoewel ik het heel jammer vind. Maar het kost me wel steeds meer energie. Het herstel, het wordt langer. En eigenlijk is dat de belangrijkste reden. Want in de selectie en het speelt zichzelf vind ik nog steeds hartstikke leuk. Het ziet er wel een beetje aan te komen, ja? Ik bedoel, het Zontje hier in het eerste mei draait, 11 uur op het hoogste niveau. En de pijntjes komen de laatste jaren ik al een beetje, dus het weer wel een hele beetje te verwachten. En het kost hem enorm veel energie om weer klaar te stomen voor de volgende wedstrijd. Maar ja, hij is ontzettend fanatiek, dus het doet wel een beetje zeer. Voor u zeker, maar voor hem ik zeker. Hij gaat altijd terug, hè? Dus in die zin, hij weet van geen ophouden. En dat merkte Trot de Wieken. Had er daar toch wel wat hinder van. Zo was het uiteindelijk zien. En voor hier wie je eigenlijk al het verhaal een beetje van nou dat er twijfelen van om nog een seizoen terug te gaan. En nou, dit seizoen doet het geweldig. Dus wat dat betreft ben wij heel trots daarop. Een grutpad van zijn leven speelt André met zijn broer Erwin. Door een blessure van Erwin kan André dit seizoen een soort in het veld staan. Je begint dan met Aukes, uw trainer, ooit ben je gepromoveerd. En ja, dan is het extra mooi dat je nou nog met Aukes speelt. Ja, zeker. En ja, hij kwam op mijn plekje op het begin van het seizoen, dus voor hem weer dat hartstikke mooi. En hij had een mooi seizoen, want hij is de oude hier wel aardig geblesseerd best. En nu is hij gewoon fit, dus ja, dat gun ik hem zeker. Ja. Hoe is het van Jim als ouders om dan de twee broers te jaren te zien? Ja, fantastisch. Grutsk. We vliegen ik overal heen. Thuiswedstrijden maakt het net uit. We zijn er eigenlijk altijd bij. Ja, super mooi. Helemaal dat ze dan te jaren. Het is jammer dat Erwin dit seizoen best wel een zware blessure had. Werd terug die net. Wie een geluk voor André, denk ik, ja? Want dan was die André waarschijnlijk zo volle net spelen. Maar ja, het is hartstikke mooi om die twee mannen samen spelen te zien. Geweldig. Ja. Ja, dat hebben we altijd gehoord. Dat die beide mannen niet de eerste zitten. En ja, dat is voor u natuurlijk ook geweldig. En daardoor is ik naar alle uitwedstrijden daar. En daardoor ben je er eigenlijk altijd zelf ik bij. En nee, dat is geweldig. André het van zijn laatste seizoen bij LDODK nog één dream. De finale in Ahoy. We staan nu weer op plak 4, dus in de top 4. En die plaatsen zich voor de play-offs. Dus daar hebben we op zich goede papieren voor. Maar daar hebben we de komende wedstrijden nog wel heel belangrijk in. Het allermooiste zou wezen dat in die hele finale komt en zelfs in die finale komt voor hem. Hè? Het zou fantastisch wezen dat er nog één keer in Ahoy mij spelen kan. En ja, kampioen worden ze wel heel lastig worden, denk ik. Maar ja, ik hoop je voor hem dat in ieder geval de finale nog een keer spelen mij. Dat zou een fantastische afsluiting wezen, denk ik. Dus uiteindelijk wil ik graag weer de play-offs spelen. En uiteindelijk dan is het doel om de finale in Ahoy te halen. En een kans maken om kampioen van Nederland te worden. Ja, dat zou het ultieme wezen.